Ja, Leers hoeft wat mij betreft niet met. Als het om politiek gaat. Garen. Ja, maar een man met palmares. Vulde nu de kokosnoot op de kop. Een Bulgaars villaatje. En de rapen zijn gaar. En in Groot-Maastricht heet dat overigens nu zijn de Bulgaar. Ja, maar het is toch wel op zich een beetje raar eigenlijk ook. Hè? Want dan, toen in het vertrek van Leers, hij had e-mails gekregen en brieven en kaarten. Hij had zelfs Frans Teunis op bezoek gekregen. Ja, dan wens je het die de ergste vijand niet. En er werd dan gezegd, ja, maar de man heeft zo vuil gedaan. Ja, dat wordt hij zelf de burgemeester. Die een half jaar van tevoren met zo'n enkeltje op het perron sting naar Rotterdam. Hè? Dat wordt precies hetzelfde. En de man heeft toch fantastisch vuil gedaan. Ja, hij heeft vinkenslag voor het liedje gevinkt. Hij heeft de koffieshophouders in de boenen gebracht. Hij heeft MVV geholpen. Ja, niet dat dat vuil geholpen heeft, maar hij heeft het geprobeerd. En dat is dan een beetje de logica van dit land aan het worden. Ja, hij heeft zo vuil gedaan, dan mag ze ook een klein foutje maken. En dat zou dus betekenen dat degene die goed auto riet 125 km per uur mag rijden. En dat betekent dat een gooie pap zijn kind wel een slag om de oren mag geven. En wij bepaalt dan wat heel goed is en heel slecht. Dat is ongeveer het verkiezingsprogramma van de PVV dit, hè, samengevat. Maar dat is wel een beetje het probleem. Voor doen een beetje goed en dan met een beetje slecht. Ja, goed, en Leers is dan nu minister van Immigratie en Asiel. Ik heb de indruk, als je nog kunt herinneren, hij steed op een gegeven moment achter dat spreekgestoel in die Tweede Kamer te vertellen over de brief van die Irakees, of die wel of niet uitgezet moesten worden. Wat mij betreft denk ik, die even in de villa geduwd, was er ook vanaf geweest, maar goed. En of we de brief wel of niet op tijd naar de Kamer hadden moeten versturen en dat. Ik denk, Gert, dat is precies dezelfde speech als die nacht in Maastricht. Toen heb je gewoon een andere voornaam nodig. Hart. Hartleers, ja. Maar ik heb me niet aan de indruk onttrekken. De Gert Leers is op weg om de nieuwe Bill Clinton te worden. Je hebt gehuurd mevrouw Leers, die gaat ook de politiek in doen. Nou, dat past. En als ze minister van Immigratie is met een gedoogkabinet met Geert Wilders, dan ben ze de sigaar. Nou, dan ben ze de nieuwe Clinton, zou ik zeggen. Maar Maastricht heeft een nieuwe burgemeester. Onno Hoes. Onno Hoes. Fantastisch. Onno Hoes. Hebben die Maastrichtenaren tenminste een schermde zeurplaat in te duwen. Hè? Zit er toch nog een stukje moeten varen, hè, om bij zich te komen, hè? Sommige Maastricht. Maar hij lijkt me een fantastische man, hè, Onno Hoes. Alleen, ergens heb ik wel een beetje medelijden met hem. Eigenlijk vind ik hem een beetje zielig voor hem, want hij is immer de van. Hè? Hij is de broer van Isa Hoes. Hè? Hij is de man van Albert Verlinde. En hij is de opvolger van Gert Leers. Maar wat leuk is voor Maastricht is dat na de nieuwe burgemeester hebben ze nu ook een first lady. Dat is wel een voordeel. Hè? De ganse wel probeert om in dat programma Boulevard te komen. Maastricht heeft de mogelijkheid om de route te blijven. Dat is wel leuk. Wow, leuk. Het is in de maand van de peert, hè? Weet je, hè? Onno Hoes, het is helemaal van de peert, hè? Niet van die macadamklitscher, maar met die van de Rassendeprix, hè? Van die echte, hè? Ja, dat is helemaal van de peert. Nou, dan kent ze nergens beter burgemeester weer als in Maastricht, hè? Want daar hebben ze het beste zoer vlees. Toch? Maar eigenlijk, ja, Onno Hoes kan eigenlijk gaan niet met. Want Onno Hoes heeft er nog veel te druk. Die moet nog beginnen aan die stadstraverse. Wow, stadstraverse. Ja, dat is als ze in de Parkstad begint over een weg, hè, dan beschik je er in de bank. Ja. En dan opgezet, ja, daarom kom ik erop. De A73, hè, die A73-tunnels, die worden qua budget, is dat enorm overschreden. Hè? 97 miljoen. Wow. Peanuts. Dat is een dag dat ik het niet bij me heb. Peanuts. Peanuts. En de wethouder Remung, Jos van Rij, allemaal zei ik, schandalig, dat zou niet mogen kunnen, overschrijding van het budget, schandalig, schandalig. De Jos van Rij, daar kreeg ik steeds meer het gevoel bij dat een mens is, die in een 3 Michelin sterrenrestaurant gaat eten en door de 10e gang zegt, nou die rekening valt me tegen.
Maar dat is wel een probleem voor Maastricht. Hè? De budgetten zijn volledig overschreden door al die technische snufjes in die A73-tunnel. En het mag nu allemaal niet meer en het kan nu allemaal niet meer. Dat betekent dat Maastricht gewoon een lager geneerd krijgt. Meer is het niet. En dan kunnen we wel grappig doen natuurlijk, want via hier in het park staat, we krijgen nog geen wijk op de grond aangelegd. Dus hoor ik met een nar, dan liet ik u gewoon een beetje lachen, dan relativeerde we met z'n allen.